toch niet meer gezien eigenlijk. Dat ik dat zo aan, zou dat eigenlijk ons alleen maar zo moeten filmen. Mijn telefoon weet nooit de kans op te draaien. Je krijgt zo ineens zo een melding van ontslag dat er 3 berichten van ontvankelijk zijn verwijderd. Dus ik stuur zo naar hem van alles oké. En hij zegt zo, ja, ik zou iets zeggen over het gedrag van uw vader, maar ik heb een aangegeven dat